Daar zijn we weer met Limburg van boven. Het programma dat je naar Limburg laat kijken vanuit een uniek perspectief. Vanuit de lucht. Van daaruit is te zien hoe rijk onze provincie is aan kastelen en burchten. Monumentale panden, ieder met een rijke geschiedenis. Dit is Baarlo. In het hart van Baarlo vind je kasteel Derp. In zijn eerste vorm was Derp een burcht. Gebouwd rond 1200 en bewoond door Gerard van Baarle. ...200 jaar later, rond 1400, wordt de burcht verbouwd tot kasteel. Een brand in 1578 richt grote schade aan. ...20 jaar later start een omvangrijke restauratie van het gebouw... maar het kasteel krijgt het opnieuw flink voor de kiezen. Dat moeten we onder andere Willem van Oranje aanrekenen. Ja, inderdaad, die van ons volkslied. Tijdens de 80-jarige oorlog is het kasteel van Baarlo doelwit van Willems leger en zijn zoon Frederik Hendrik. Verschillende families hebben hier gewoond. De naam Derp komt van Van Erp, de familie die als laatste bezit nam van het kasteel. In 1962 verlaat die familie Baarlo. 10 jaar later wordt het monumentale gebouw helemaal gerestaureerd. Kasteel Derp, zoals het er nu staat, heeft 3 vleugels rond een binnenhof. De grote ingang van het kasteel zit aan de noordwestkant in de vorm van een poorttoren. In het verlengde van de poorttoren ligt een watermolen uit 1700 die bij het kasteel hoort. We verlaten Baarlo en gaan op zoek naar een ander markant kasteel in Limburg. Dus graag tot de volgende Limburg van boven.